Nou, ik ben Meerte van der Beek. Ik ben 17 jaar. Ik doe de opleiding bedrijfsleider dierverzorger in Barneveld. En ik loop vanaf 8 februari hier stage. 3 weken lang achter elkaar intern in Harlingen. En hoe druk hebben jullie het gehad de afgelopen periode? Heel druk. Het was echt heel druk. We hebben in 3 dagen 144 lammetjes gehad. Dat zijn er echt heel veel. We waren ook wel flink kapot na die tijd. Dus ja, maar het is nu gelukkig rustig. Maar we zitten nog niet op de helft volgens mij. De school kiest voor ons deze stage uit. En dan is het in ieder geval minimaal 25 kilometer van huis af. En hier was een plekje vrij, dus de school heeft me gewoon hier neergezet. Nee, ik ben hier nog nooit geweest, dus dat was wel leuk. Het is toch weer een nieuw stukje wat je dan van Nederland ziet. Op een gegeven moment heb je wat bijzonders meegemaakt. Ja, zeker. Een bevalling van een vijfling afgelopen weekend. Dus dat was gewoon heel bijzonder om mee te maken. En kan je uitleggen hoe dat ging? Ja, nou ja, het is in ieder geval, ze bevallen altijd in een groepsok als eerst. En dan als er dan in ieder geval één is gekomen, dan laat je ze vaak even met rust. En dan breng je ze naar een aflammerhokje waar ze dan rustig samen met moeder en kind rustig kunnen, nou ja, gewoon, ja, wat doen ze dan? Gewoon rustig kunnen aflammeren. En op een gegeven moment kwam er dan nog een tweede, en toen kwam er een derde en nog een vierde en een vijfde. Dus het was heel hectisch ineens. Ja. En hoe is dat om mee te maken? Ja, echt heel bijzonder, want je verwacht het gewoon niet. Je gaat eigenlijk met nou ja, 0 verwachtingen naar je stage en dan ineens komt er ineens een vijfling. En dan ook nog eens waar je bij bent. Want het kan ook zijn dat het dan 's nachts gebeurt en dan ben je er natuurlijk niet bij. Het gaat om 5 lammetjes. Ik tel hier maar 3. Ja, dit zijn ze niet. Hier worden altijd de drielingen of meer worden uit elkaar gehaald. Vaak omdat moeder heeft altijd maar 2 uiers natuurlijk. En dan is er gewoon niet genoeg melk voor 3 of 4 of 5. Dan valt er altijd iets af, zeg maar, een kleintje. Maar dit zijn ook andere. En er worden Wouters hier genoemd. En die zijn gewoon ook eentje van een drieling of ziek geworden. En dan heeft mama niet genoeg melk of noem het maar op. Ja, wij dachten wij gaan even een vijfling in beeld brengen. Ja, geen idee welke dat meer zijn. Nee, die zijn uit elkaar gehaald en die zitten nu op een andere boerderij in een groepsok met z'n allen. Dus, bijzondere stage voor jou op deze manier. Ja, hele bijzondere stage. Het is gewoon ja, prachtig werk.